Tijdens de regeringsraadvergadering van gisteren heeft de presidentiële stuurgroep Suralco Alcoa technische informatie gepresenteerd hoe de bauxietsector nieuw leven in te blazen in West-Suriname. Danny Latschman, voorzitter van de stuurgroep, liet weten dat Alcoa niet geïnteresseerd is in het investeren in greenfield projecten, zoals het bakhuisgebied. De regering is ingenomen met het voorstel van de Alcoa-commissie en heeft deze goedgekeurd. Ook is aan de commissie gevraagd om zo snel als mogelijk de expression of interest te doen, uitgaan om de belangstellenden te interesseren voor dit project. President Santokki heeft besloten niet af te reizen naar Trinidad en Tobago om de regionale staatshoofdenbijeenkomst en symposium Violence as a Public Health Issue, the Crime Challenge, van de CARICOM op 17 en 18 april bij te wonen. Het staatshoofd zegt dat de nationale vraagstukken zijn prioriteit genieten. Gezien het symposium van groot belang is voor de regio, zullen de ministers van Justitie en Politie en Defensie afgevaardigd worden. Het is verboden om planten, plantaardige producten en andere gereguleerde goederen, met name vruchten en mayazaden, naar het district Nikeri te vervoeren. Dit in verband met het instellen en handhaven van een pest-free area voor verschillende fruitplagen. De beschikking is intussen gepubliceerd, hetgeen inhoudt dat een ieder zich moet houden aan de regels die daarin zijn opgenomen. Bij overtreding van de beschikking zijn de strafbepalingen van de Plantenbeschermingswet 2020 van toepassing.